Vlak voor de Koninginnenbrug minder ik snelheid. Daarachter straalt de hoge stalen brug, de Hef. De foto van Mirte flitst weer door mijn hoofd. Ik denk dat hij aan de kant van de brug is genomen, waar de Hef pal achter ligt. Ik denk dat de kracht van de voorleeswedstrijd is dat al sowieso op scholen aandacht wordt besteed aan lezen en voorlezen. Dat je dan samen met de kinderen uit je eigen klas gaat kijken, nou wie van ons mag straks door naar de volgende ronde. Hè? Dus dat plezier wat je al hebt. En ik denk dat als je dat school ook echt doet met de kinderen samen, hè, dat je samen gaat kijken wie, hè, zonder dat het concurrentie wordt of jij bent beter dan ik, maar gewoon, nou wie kan het allerbeste. Dat je kinderen ook kunnen helpen met tips geven aan de voorlezer, van let even daarop of let even daarop. Dus dat er al zoveel plezier zit in de voorbereiding. Hè? En als je dan uiteindelijk ook nog zover komt dat je dan met je klas hier naar Roermond mag komen, naar de finale, de provinciale finale. Hè? En dat je dus dan daarbij al behoort tot de beste voorlezers van de provincie. Dat is toch wel een fantastisch cadeau wat je als kind kunt krijgen. En dan zit jouw hele klas daar in de zaal en die leven met jou mee en die moedigen je aan. Nou, dat is een feestje. Je moet zeker meedoen aan de voorleeswedstrijd, omdat het een super groot avontuur is. En hoe ver je ook komt, het is super leuk om het eens mee te maken. Ik werd vroeger ook heel veel voorgelezen door mijn vader en moeder. En ik heb nu een jonger zusje en een oudere broer. En soms lees ik die ook wel voor en dat is gewoon echt super leuk om te doen. Ja, iedereen moet meedoen. Iedereen moet meedoen aan de voorleeswedstrijd. Je hebt een toffe dag in een groot theater met professioneel licht, professioneel geluid, muzikanten, een presentator, een jury. Je mag gewoon een keer op een podium staan en ook nog een tof verhaal vertellen. En je hoort ook heel veel toffe verhalen van al die andere kandidaten, van de concurrenten. Dus ik zou gewoon, uit concurrentie moet je altijd je voordeel halen, dat is mij geleerd. De voorlezenwedstrijd is een hele leuke en spannende ervaring.